even een vraag stellen. Ja? Jouw visie over kunst. Jij zei, kunst moet kijken naar de modewereld. Ja. Kunst moet wellicht commerciëler worden? Of? Ja, absoluut. Ja? Kunst moet zichzelf kunnen verdedigen en uiteindelijk zichzelf kunnen verkopen. Hè? Ja, als een kunstenaar goed is, dan gaat hij verkopen. Is het niet goed, wil mensen het niet hebben, dan verkoopt hij het niet. Dat is toch logisch? En subsidies vind je dus gewoon totaal overbodig? Nou, overbodig niet, maar niet altijd wenselijk. Niet voor alles. Niet voor alles. Ja, ik weet niet. Pardon. Dankjewel, Ludo. Hey, maar ik bang van, want je werd dan heel erg hier neergezet als die PVV'er. Ik vind het hartstikke cool dat je er ook gewoon vooruit komt. Maar wat is je verbintenis dan met de PVV? Ben je gewoon een stemmer of een... Stemmer. Oh, stemmer. En sympathisant. Ah. Ik ben geen... ik dacht, hier hebben we de volgende Hero Brinkman binnen de partij. Nee, in het begin was het wel een beetje zo. Ja? We waren met een jongerenbeweging bezig, maar dat is al te zien. Met Jackie, ja. Ben je ook PVV-sympathisant? Nee, maar... Nee. Jij? Nee, ik ook nee. Ik ben een Marokkaan-liefhebber, dus ik kan niet maken. En zij is het. Ben je Marokkaan? Ja. Wauw. Alles. Dat kan niet, hè? Ik ook. Nee, maar dat is al te zielen, want dat werkt niet. Dat werkt niet? Nee, nog niet. Nog niet? Nee, nu. Ja, maar ik denk dat het niet gaat lukken als jij zegt, ik wil subsidies. Dat is een koppijn genoeg aan Hero, weet je wel. Zit je ook een beetje aan een gesubsidieerd biertje? Voor mij heb je kaart. Deze tenten mogen blijven. Ja, je zit gewoon subsidiebier naar binnen te drinken, ouwe. Deze avond draait er ook een subsidie, Patrick. Ja, heerlijk. Ja. En leuk. En Patrick wordt dronken, hoor. We gaan op expeditie om te kijken of zijn bottenkerk gesubsidieerd is of niet. Ja. Jij bent wel de grote subsidietrekker die ik ooit heb gezien. Nou, ja, heerlijk. Hoe ga je jongerendivisie opzetten zo? Nee, maar ik zeg eerlijk, deze man is wel dope, want hij was ook een airgun. Weet je, kwam die ook gewoon langs. Ja. Toch? Hij had wel scheid en toen hebben we ook al een babbeltje gehad. Ja, babbeltje. Cheers, bro. Ja. Nee, maar je bent gewoon eerlijk, je bent gewoon waar je van staat en dat respecteer ik enorm. Ja, joh. En jij bent half Marokkaans. Ik ook. Leuk.